Ja, mijn grootste droom is gewoon om gelukkig te zijn. En ik ben heel gelukkig nu, dus... Op sportief gebied zijn er nog wel heel veel dingen die ik zou willen bereiken natuurlijk. Ja, welke renner zou er niet een toeretappe willen winnen bijvoorbeeld? Ik word wakker, ik ga eten, ik ga trainen en fietsen is mijn passie. Dus ik stap nooit meteen zin op de fiets. Dus als ik ga trainen, ja, is het niet dat ik denk na 2 uur van ik moet nog 3 uur of zo. Het is, trainen vind ik leuk. Ik vind het weer leven als wielrenner heel mooi en ja, ik geniet er nog elke dag van. Alleen ja, er zijn ook nadelen aan zo'n leven. Ja, soms ben je eenzaam, maar ja, c'est la vie. Wielrenner Johnny Hogeland. De hele winter zat hij alleen in een appartement in Spanje om daar goed te kunnen trainen voor het nieuwe seizoen. Tot begin februari. Een auto lette niet goed op. De gevolgen voor Hogeland, een paar dagen op de intensive care en veel schade. Er was sprake van een gekneusde long, 5 ribfracturen, een aantal dwarsuitstekels van de wervels zijn afgebroken. En er zat een scheurtje in de lever en dat is denk ik ook het meest kritische geweest. Ja, toen ik alles wist natuurlijk van wat er allemaal was, ja, toen dacht ik van een wegseizoen en misschien wegcarrière. Zit. Blijf. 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 Kom maar. Ja, weet je, ik had er heel veel voor gedaan. En je maakt een heel planning van naar Spanje gaan en trainen. En het was gewoon de allerlaatste training die ik moest doen voordat ik de wedstrijden ging. Ik zou nog ik had een scooter gehuurd, omdat Gerard het weekend kwam. En we zouden 1 goede brommentraining nog doen. En dat was die zondag, want de maandag zou ik vertrekken naar Middellandse Zee. En dan terug, even relaxen en dan Algarve en dan Tirreno. Dus ik zou alleen maar koersen. En eigenlijk mijn laatste echte training daar gebeurde dat. Dus ja, dat is dan achteraf denk ik wel van ja, had ik maar een extra rustdag genomen. Ja, dat is achteraf altijd. Hè. Blijf. Kom maar. Kom maar, Saab. Sabi, niet doen hè. Niet pesten. Van mijn osteopaat mocht ik niet alleen de fiets op zetten, dat moet je echt niet doen. En toen heb ik Patrick Tol ook gebeld, want ik wist dat hij vrij was. Ik zeg, ga je mee fietsen? En toen is hij naar hier gekomen en toen hebben we samen voor het eerst gefietst. Ja, toen voelde ik dacht van op wat voor fiets zit ik? Ik voelde me gewoon heel onwennig. En toen deed natuurlijk alles ook nog heel veel zeer, maar de eerste keer dacht ik van nou, het is nog een hele lange weg. En als je dan een dag of 4, 5 fietst, dan had het weer al zoveel beter. En 4 dagen later fiets ik weer al 2,5 uur geloof ik. Maar de eerste keer dat ik op de fiets zat was echt drama. Ging zo slecht. Ha, los, los, los. Los, los, los. Zit, zit, zit. Gerda en ik hebben een mental coach. En ze vroegen pas ook wat hij dan precies doet. Maar dat is gewoon heel moeilijk uitleggen. Je hebt gewoon goede gesprekken met die man. En het zijn hele simpele dingetjes. Hij zegt je hele eenvoudige dingen. Maar ja, het helpt heel veel. Ik voel me er goed bij. Elke week hebben we een gesprek en we doen dingen samen. En ja, ik heb het idee dat ik er echt wat aan heb. Los. Sabi, zit. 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 Blijf. Johnny is heel perfectionistisch. Eigenlijk alles moet bij hem kloppen. En hij is ook heel eerlijk. En hij kient alles heel goed uit om zijn werk goed te doen. Als ik ook 5 uur had trainen, dan heb ik liever 5 uur en 5 seconden dan 4 uur en 50 seconden. Dus
ja, wat dat betreft wil ik het gewoon, als ik iets doe, wil ik het ook echt goed doen. Je moet er eigenlijk heel professioneel mee omgaan. Eigenlijk alles moet gewoon kloppen. Je moet jezelf goed verzorgen, je moet je materiaal goed verzorgen. Je moet om heel veel dingen denken. Het is niet zo van, ik ga even fietsen en dat is het. Wij kunnen als jonge renners, of ja, de renners die nog niet zo lang prof zijn, wel de hele tijd lopen te roepen van nu is het schoner als ooit. Maar ja, weinig mensen geloven het meer. Dus ja, je kunt het wel. Ik heb ook geen zin om mezelf de hele tijd te verdedigen. Ik weet dat ik schoon ben. En wat wij allemaal moeten doen met het bloedpaspoort en met whereabouts en whatever. Ja, wij zijn echt goed bezig. Alleen ja, als de mensen dat niet willen geloven, ja. Ik ga ook niet op mijn knieën vragen van geloof me nou alsjeblieft. Ze geloven het of ze geloven het maar niet. Een auto! Nee! Nee, dit geloof je toch niet? Fletcher, oh, dat wordt hard gevallen. Wat een In die toestand. hekken, dit kan niet waar zijn. En de mannen moeten nu wachten. Wat is dit hier? Een officiële wagen rijdt zo Fletcher van de fiets af. Een en wagen neemt van de Hogeland Tour. mee. En Hogeland heel hard de hekken in. Jongens toch, jongens. In 2011 werd Hogeland opeens wereldnieuws door deze aanrijding in de Tour de France. De beelden gingen de hele wereld over en het leven van Hogeland stond op zijn kop. In de wielerwereld kende de meesten me wel, maar nu kent iedereen me ook, of ja iedereen, heel veel mensen me ook buiten het fietsen. En als ik dan van de week hier bijvoorbeeld ben, dus er komt een auto aangereden en er stappen 5 mensen uit en er komt iemand naar me toe. En die zegt hallo, ik zeg ja hallo. Hij zegt ik zie dat u Nederlands praat. Hij zegt ik zou graag met u over het woord van God praten. Het waren dus Jehovah's. Ik zeg oké, ik zeg maar ik sta eigenlijk op het punt om te gaan trainen. En toen kwam er iemand bij en die begon ook tegen me te praten. Hij zegt, jouw stem, dat lijkt op die jongen die daar vorig jaar zo hard is gevallen en dat prikkeldraad. Ik zeg ja, dat ben ik. Ik zeg en nu ga ik trainen, tot ziens. Dus ja. Ja, je weet van tevoren niet wat er gebeurt en hoe mensen doen. En ja, daar is gewoon geen protocol voor. En ja, iedereen gaat er ook anders mee om. En ja, het is wennen, maar op zich zegt toch alles went. Ja, soms is het moeilijk en sommige mensen zullen me nu... Er zijn ook wel eens mensen die vinden me arrogant, omdat ik ze dan misschien niet gelijk te woord sta. Maar ja, je moet ook niet vergeten dat Jan en Alleman zomaar overal naar me toe komt tegenwoordig ook. En iedereen... Het is allemaal waarschijnlijk heel goed bedoeld, maar ja, soms zijn mensen ook gewoon brutaal van en laten je littekens dan eens zien of wat ze dan denken van ja, dan loop ik gewoon weg. Dan denk ik van dat vind ik gewoon brutaal en ja. Keep your head up, keep your heart strong. No, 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 no. Keep your mind set, keep your hair long. 10 jaar, dan ben ik 39. Dan zal ik waarschijnlijk ja, toch wel niet meer fietsen, denk ik. Of misschien, ja, er zijn er tegenwoordig nog genoeg die wel fietsen rond die leeftijd. Maar dat zal toch kantje boord zijn dan, als het wel zo is. En anders dan, ja, dan hoop ik iets te doen wat ik altijd graag heb willen doen. Hij wil boer worden. Met koeien, schapen en alles erop en eraan. Dus nee, ik denk, hij heeft zelf ook wel gezegd van, ik denk niet dat ik terugkeer in de wielersport, maar je weet het nooit. Ja, misschien een zorgboerderij. Dat lijkt me wel mooi. Om dan toch ook iets te doen met mensen die... ja, met kinderen bijvoorbeeld die gehandicapt zijn of dat soort dingen. Dat lijkt me echt mooi.